Welcome, Leah's. Welcome naar de Energy Vibration lezing voor de tweede kwartaal, April, Mei en Juni. Okay, Leo's. What we see here is a period van genezing. Whatever the issue and the situatie is daar is een period van genezing. Nou, ik zie dat de waarheid komt out over a couple. Whoever deze couple is, de waarheid komt out. Ik zie verdriet voor sommigen van jullie. Ik zie een scheiden aankomen. Voor sommigen van jullie. En dat is een scheiden met de weeskal-vrouw. Dat gaat even opkomen. De eind van een relatie of de scheiden. Of de eind van een relatie met een legalities. Ik zie dat jullie moeten heel veel geld gaan terugbetalen. However, this spell out. Je moet geld terugbetalen aan een stier, maak of steenbok. Jullie mannen, ik zie een onderzoek dat is gespeeld. En heel veel informatie komt naar jullie mannen. En het heeft mee te maken met some deceptiveness met de corporation of met je house voor jullie mannen. Vrouw, ik zie dat je staat. Sommige van jullie jonge mensen hebben een issue. Omdat die komen achter dat je hebt iets deceptieve gedaan tegen een stier, maak of steenbok vrouw. En je hebt samengewerkt met een boodschappenvrouw om some deceptiveness te doen tegen een stier, maak of steenbok vrouw. Ik zie een nieuwe start komen. Het is een moeilijke start wat je gaat even krijgen. Ik zie dat een boodschappersoon wil je helpen om een nieuwe start. Maar ik zie dat het is niet, dat kan niet vanwege doordat de deceptiveness. Ik zie een tower moment dat komt tussen jullie en je vrienden. Nou, als je hebt een vriendin, dat is een stiermaak of steenbok. Ik zie dat een tower moment komt, omdat ik zie dat deze persoon gaat dadelijk tegen jou gezegd. Hey, ik weet wat je hebt gedaan en ik wil geen relatie met jou aannemen. Oké, dus however it speel, ik ken een zus, ik kom op als een vriendin of iemand, een vriendin dat je ziet als een zus. Dat soort van situatie. Ik zie dadelijkheid over wat is gespeeld. Nou, ik zie dat de stierman gaat even zien de deceptiveness wat jullie jonge mensen gedaan heeft of oude mensen. Ik ken een moeder-dochter of ik ken gewoon twee mensen. Dat is één oude en één jonge. Dat heeft some deceptiveness gedaan tegen een stiermaak of steenbokvrouw. En ik zie de logens en deceptiveness dat is gebeurd. Ik zie het boven water komen. Dus ik zie verdriet met een weeskalvrouw. Verdriet voor een weeskalvrouw. Ik zie dat ze heeft geen liefde. De liefde is op bij deze vrouw. Deze vrouw is 50 jaar en ouder. Of this is the energy van als je bent een advocaat. Ik zie dat je hebt verloren aan zaken. En ik zie verdriet, heel veel verdriet. Als je moeder is de waterman weeskal, ik zie heel veel verdriet van deze persoon. Ik zie dat sommige van jullie hebben issue op de workfloor. Ik zie de einde komt in, omdat die hebben gezien dat er was some deceptiveness uitspeel. However, deze deceptiveness is gebeurd. Ik zie dat een einde komt op de workfloor met whatever the issue en de situatie is. Ik zie deceptiveness dat is boven water gekomen. Oké. Nou, ik zie dat deze vrouw probeert te communicatie komt naar deze vrouw. Als je was 50 jaar en ouder of je zit te communiceren met een stiermaker of steenbokpersoon over een stiermaker of steenbokpersoon. Deze persoon wil echt geen communicatie met jou. Whatever the issue en de situatie is dat deze vrouw zit te zeggen, ik wil echt niet met jou gaan communiceren.
weet je, vanwege door whatever de issue en de situatie is. Ik zie deze vrouw staan stevig in zijn schoenen en zegt, hey, tot hier en niet verder. Whatever de issue tussen u en jullie vriendinnetje. Ik zie dat deze vrouw wil echt geen communicatie doen met jou vanwege whatever de reken, de situatie is dat is zoiets als deze vrouw is like, hou vast, ik wil het niet zien. Ik zie dat sommige van jullie zien precies wat is gebeurd. En je beschermt jezelf van hier af. Je ziet de waarheid of een situatie dat was gespeeld met een stier, maag of steenbok person. En jij bent zoiets als Jezus. Ik had niet geweten wat ik ben in terecht gekomen. En ik zie dat sommige van jullie, dit is bij de jonge mensen dat zeggen, hey, ik wil hier uit. Ik wil dit niet meer vanwege doordat. Jullie komen achter dat een oude vrouw heb je in een situatie terechtgekomen. Ik ken een baas of ik ken een vrouw dat je was niet van op de ogen gewoon offer je iets. En realiseer dat je bring je in een situatie en nou je komt achter waarom dat deze persoon is deceptive. En jullie jonge mensen willen zoiets als, nee, ik wil hiervan uit. Ik weet niet wie je bent en waarom heb je dit gedaan, maar ik wil hiervan uit. Ik zie een situatie, there was some issues with you and your partner, maar ik zie dat nou je krijgt een nieuwe start. Ik zie dat jullie willen vooruit gaan, maar er is nog steeds een begraden met some situatie dat moet terechtgezet. Ik zie balance. Ik zie je bent op zoek naar balance. Ik zie dat sommige van jullie hebben je rug gedraaid naar je vrienden van whatever reden. Ik zie balance komt binnen, maar sommige van jullie zien de waarheid over een issue dat is gespeeld, een conflict dat is gespeeld. En je ziet de waarheid over een vriend of een groep van vrienden. En je wil een nieuw start, maar het is zoiets als je zit af te kijken, zoiets als een kat in de boom, als je wil connect met deze mensen. Nou, ik zie dat sommige van jullie gaat scheiden of uit elkaar. However, this is gespeeld voor jullie. Ik zie dat sommige van jullie gaat scheiden of jullie gaat uit elkaar. Oké. Dan ik zie de energy van de nieuws komt in voor jullie jonge mensen. En dit is van een overheid instantie, government institutie, organisatie, heel veel nieuws. However, this nieuws komt in is dat een situatie is duidelijk nou wat is gespeeld. Is zoiets als ze zit je op te vragen voor dit, dat. En je hebt het niet om te laten verschijnt en ze realiseren dat je hebt some deceptiveness gespeeld, oké? Dus je realiseert dat de overinstantie vraagt je voor bepaalde dingen en je kan het niet laten zien. En ze gaat even realiseren dat je heeft some deceptiveness gespeeld. Ik zie sommige van jullie willen een nieuwe start krijgen met een vriend of een vriendin. Maar sommige van jullie, ik zie dat je kijkt de kat uit de boom in de maand van juni. Wauw. Nou, wat we hebben hier, dames en heren, is dat we gebruiken de energie van de dieren. En dus heb ik gezegd, we gaan de energie van de dieren gebruiken om mensen een bepaalde situatie te snappen. Nou, ik zie de balance komen in. Dus er is een huge issue en situatie dat je moet overkomen in de maand van april. En de energy is de energy of balance. Dus ik zie een groot overgang, want dit is de energie van de elephant, waar er is een grote hump dat je moet overkomen, jullie Leeuws. However, dit is gespeeld. Je bent op zoek naar balance om over deze issue en situatie uit te komen. Ik zie de energie van de earthworm en there is zoiets als een onderzoek in een corporation institution dat gaat gebeuren, whatever the issue en de situatie is. Ik zie definitely is zoiets een over een instantie gaat je heel veel informatie even vragen. En voor sommige van jullie
heb je niet om te geven. Dus je komt best wel in de moeilijkheid voor jullie Leo's. Als we even kijken, ik zie de hou kom om de wijsheid te laten zien. Is so it says, so it says the whole side, knock, knock, knock. Herinner alles, oké? Omdat ik laat de waarheid aan jou verschijnt. Dus whatever the issue en de situatie is dat je zit te spelen, hey, wakker worden. This is de waarheid. This is hoe het zit in elkaar. This is de waarheid. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie, dat is zo, het says, je innerlijke wijsheid of je innerlijke wijsheid of zo, het is de mensen gaat zeggen, hey, wakker worden nou. This is hoe het zit. So it says, some van jullie zitten te pretend iemand anders. En die gaat je echt wakker worden. Oké? So it says, hey, je bent niet. So it says, die of dat. This is wie je bent. Oké? Dus however dat speelt in je leven. Want ik zie iets verlaat je leven om even een genezing hierbij te komen. Is so it says, je zit in een dromenleven te leven. Of je bent in droom. Je zit je hele leven. En so it says, je pretend om iemand anders te zijn. En so it says, tok, tok, tok. Dat ben jij niet. Dat is iemand anders. En een wakker worden komt. En genezing komt binnen, Leo's. Ik wens jullie een zeer positief, krachtige week. Namaste. Namaste. Tot volgende maand.